Goedemorgen, Leeuwen, de Courant. We hebben een storing gehad aan het redactiesysteem. De krant is dus verlaat, zal in een noodeditie worden uitgebracht en wordt zo snel mogelijk bij u bezorgd. De telefonistes bij de NDC hebben het van de morgen smoordrok. Een protte lezers hebben het nijs van de steuring nog net meekregen. Zo wilden de de kranten als het Dagblad van het Noorden konden in de oranje nacht net drukt worden. Een computersteuring in het systeem dat artikelen inschreven worden is de oorzaak. De abonnee had er ik wel van vernaam dat er al wel vaker storingen binnen. Toen is er oude sneuren, is er een aantal dingen binnen heel ingrepen binnen onpakt. Sneuntejoen liep het erop dat goed weer. Snijden de idem dito en in de riffer snijden te midden. Snijden het einde van de midden, toen zie je het al verst. En vervolgens konden we helemaal niks meer. Experts binnen juiste de volslijne joendwaande west met het probleem. Toen in de rin van de nacht duidelijk was dat de steuring net samen verholpen worden koe, is een alternatieve methode opzet om dochs een neetkranten te matchen. Nou, maar we hebben alles wat we maken gewoon in een Word-bestand. En de jongen hebben een softwareprogramma, een designprogramma, wat eigenlijk niks met onze reguliere systemen te krijgen had. Hebben we bezorgd dat we om elkaar doen, om op die manier het toch van elkaar te krijgen. Om 11:00 konden de eerste neetkranten de door uit. Snijder had er vertrouwen in dat het tiertje wel weer een gewone krant te maken worden kan.